Breda Nu. Je weet het meteen. Afgelopen zondag werd de Wings for Life gehouden. Ruim 5000 deelnemers stonden aan de startlijn van dit hardloop-evenement. Dat zich inzet voor mensen met een dwarslesie. Ja, jij bent een van de catchers. Kun je vertellen wat dat inhoudt? Zoals je net hebt kunnen zien is iedereen is al weg hier, iedereen is gestart. Wij starten over een half uurtje en wij vegen de mensen letterlijk op. Dus zodra wij mensen inhalen, wij zijn de bewegende finishlijn. Ja. Wij lopen allemaal met één centraal doel, dat is onderzoek naar een dwarslesie. En al het geld wat ermee opgehaald wordt wereldwijd gaat daar naartoe. Dus ik denk dat het een super mooi doel is en dat het een mooie boodschap is, run for those who can't. Dus mensen die dat niet meer kunnen, daar doen wij ons best voor. Want hoeveel deelnemers zijn er dit jaar? Hier staan er bijna 5000 aan de start en wereldwijd gaat het volgens mij over de 100.000 al. Ja. En wat gebeurt er als jij die mensen hebt gecatcht? Dan gaan zij terug naar de beginplek. Kijk, vorig jaar was het geloof ik een lange ronde. Die is bijna 100 kilometer. En nu is het een ronde van 25 kilometer. Dus het blijft allemaal wat centraal. Dus mensen zijn ook weer sneller terug bij het beginpunt. Ja, wij zijn een studententeam van de TU Delft. En wat we doen is dat we een exoskelet bouwen voor mensen met een dwarslesie. Dus dat is een soort van robotisch harnas dat je aantrekt. Waardoor mensen met een dwarslesie weer kunnen opstaan en kunnen lopen. Dus wij bouwen ieder jaar opnieuw. Met een nieuw team studenten bouwen we een nieuw exoskelet. En zo hopen we in de loop van de jaren weer de volledige mobiliteit terug te kunnen geven aan mensen met een dwarslesie. Dus dat is waar we aan werken. Want er liep nou ook iemand mee met zo'n skelet. Hoe is dat in werking gegaan? Hoe wij begonnen zijn met het project bedoel je? Ja. Er is een wedstrijd ieder jaar, of om eens in de 5 jaar in Zurich. En dat heet de Cybathlon. En de Cybathlon is een wedstrijd voor atleten die een lichamelijke beperking hebben. En die geholpen worden door middel van hulpmiddelen. Dus in ons geval is dat een exoskelet. En onze grondleggers van ons team die hebben gezegd van nou daar moeten we gewoon naar meedoen. En we gaan een exoskelet bouwen want het is gewoon nog niet ver genoeg. De technologie omtrent exoskelet is nog eigenlijk zo onderontwikkeld. En dat moest gewoon veranderen. En dat is waar wij gewoon heel erg mee bezig zijn. Om er echt voor te zorgen dat die technologie er ook komt en ook uitgewerkt wordt. En dat ze ook echt kunnen meedoen aan die Cybathlon, aan die wedstrijd om te winnen. Breda Nu. Je weet het meteen.